cliché. Dan kijk je grappie, leeft zoet als een sappie. Ballen, ook al was mama altijd wappie. Een goed begin is het halve werk, maar een goed begin is maar de helft. De tweede helft, maar ik hoef geen helft. Wibbelin was 11, ik deed alles zelf. Ik ging zelf naar school, nu kom ik zelf op tv. En ik lach in mezelf, want de slet en ik breed. Nou kijk ze kijken, dus blijf kijken. Alle dikzakken willen op me lijken. Maar broeder, vergeet dat ding, stap opzij, ze willen een handtekening. Kaleidoscopische oogst. Ik kijk omhoog, mijn pupillen worden groot. De wereld is verplaatst, ja. Op je polenpips na. Een golflengte afstand van je hemellichaam. Ze is van spectrale klasse. Onaardse krachten. Hoe losgeplaste toen ze naar me lachten. Je kijkt terug in de tijd, als je naar de kijkt. Ja, ze is praktisch, intergalactisch. Dan ben ik als vlag in de lucht als sterrenstof.